Is dit voor jou eigenlijk ook een soort van nieuw begin, ook al ben je bij je oude club? Ja, eigenlijk wel. Ik ben natuurlijk 2 jaar geblesseerd geweest. En dus, geen wedstrijd gespeeld, 2 jaar in de Jupiler League. Dus. Nu eindelijk weer fit, elke week een wedstrijd spelen in de voorbereiding. Dus dat voelt zeker als een nieuwe start eigenlijk voor mezelf. Ja, is het ook een nieuwe kans? Want ik kan me ook voorstellen dat er ook clubs zijn die misschien wel hadden gedacht van nou, laten we afscheid van die jongen nemen. Ja, ik ben sinds maart of zo weer fit. Dus ik heb 3 maanden mee kunnen trainen en gewoon kunnen laten zien dat ik gewoon een goed niveau heb. En ik heb 2 jaar geleden ook laten zien dat ik gewoon de Eredivisie aan kan eigenlijk. En ik denk dat ik alleen maar sterk kijk uit de blessure ben gekomen. Dus ik denk dat het voor hun ook gewoon goed is als ze me bij kunnen hebben. Dus kunnen zien wat ik kan. Als het blessureleed zo erg is en zo lang duurt, is het dan moeilijk om niet in een wat-als scenario te gaan vervallen als je dan thuis bent alleen? Hoe bedoel je? Nou ja, dat je gaat denken van hoe het had kunnen zijn ook als die blessures er niet waren. Ja, tuurlijk. Is ook zo. Ik had kwam heel wat voorgesteld natuurlijk toen ik hier 2 jaar tekende. En ik heb geen wedstrijd gespeeld dus. In de voorbereiding van het eerste seizoen scheurde ik mijn kruisband af. Toen heb ik proberen op te trainen zonder operatie. En in maart, na 6 maanden, ging ik er weer doorheen. En 12 maanden later stond het team eigenlijk bovenaan de Jupiler League. Stond het goed. Dus dan weet je dat je er niet meer in komt. Dat is ook niet erg. Maar nu is het gewoon weer mijn kans om te pakken. Ja. Want jij zat bij Feyenoord in de jeugdopleiding in een lichting waarvan sommige spelers nu in Brazilië staan. Is dat iets waar je dan bewust eigenlijk niet aan moet denken? Omdat jij daar in theorie ook had kunnen staan? Nee, eigenlijk helemaal niet. Nee, ik heb heel lang bij de amateurs gespeeld. Toen heb ik daar in de A2 begonnen. En na een halfjaartje kwam ik inderdaad bij de A1 met Klaasie, De Vrij. Maar het is Indy toen. Maar hun gingen ook heel snel wel weer naar het eerste. En ik ga hier bij Excelsior. En het is ook niet erg, iedereen zijn eigen carrière. Maar ik denk dat ik gewoon hier moet laten zien wat ik kan. En hun doet dat ook alleen op een paar stapjes hoger. Heb je het gevoel inderdaad dat je hier opnieuw vastgelegd gaat worden? Want volgens mij ben je officieel gezien op proef, toch? Ja, klopt. Ik ben op proef. Ik heb eigenlijk geen idee wat ze willen. Het is niet een tijd dat ik 1 week of 2 weken op proef ben. Ik moet gewoon laten zien wat ik kan. En dan hoop ik dat hun het goed genoeg vinden. En anders, wil je sowieso nog slagen in het profvoetbal? Of heb je al plannen achter de hand, mocht het niet lukken? Nee, ik wil zeker nog in het profvoetbal. Ik vind mezelf op dit moment nog te goed voor de amateurs. En ik ben ook nog jong, dus ik wil daar sowieso in investeren gewoon.